Wist ik even net wat ik zeg. Er woont een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Een meester. Op een prachtige simmerske dag leidt Beer Boeloe lekker in de tuin met een glas drinken, een zinnebril en een tiegegoed zin. Oh, heerlijk, ja. Die zinnen bedoel ik. Oh, zo lekker waar had het een skof net west. Zo, nou even een slokje van mijn drink. Miauw, miauw. Joop de trot de tuin. Beer Boeloe vlucht doorheen, wils er kokhals iets in drinken uitspuit. Waar is de bron? Miauw, miauw. Daar komt Jannie de poezel. Ze had het hier jucht doorheen en ze rint als hing het haar libbende van oor. Help, help, miauw. Ja, ik jet niet voor Jannie. Rustig maar. Miauw, nou ja. Het was wel heel slim wat ik zo'n jet had. Zei Jannie dan zuntjes. Als dat weten was. Er zit een meester in het huis van Kekeltje niet. Een vreselijk meester. Nou wil Beer Boeloe er ek meer van weten. Een meester? Nou, dat zit me beneden. Wacht je, we rennen er even mee los om te zien wat het weer is. Miauw, nou, dan zegt het zeiltje. Het is een leven in het huis. Oh, nou kijken ze niet op vakantie binnen. Zal dat meester denken dat de zingong wel even gaan kan. Miauw. Als ze aankomen bij het huis van Kekeltje en die, jaren ze de meest wilde loden. Oh, maar dat gaat erom bij, Jannie. Du hast gelijk. Dat meester brengt zo'n beetje de hele boel aan. Lijkt het wel. Ik zei het hem eens al. Miauw. We moeten wat doen of zo. De politie bel je of zo'n soorten van dingen. Poeh. Hebben we hier wel eens een meester in je huis hangen? Is je hem zelfs net thuis winnen? Oh, Benijd. Hoe het verder gaat? Mooi. Maar wees je. oh, oh.